Ik steek het kleine kaarsje aan, aan de paaskaars. En dit lichtje mag mee naar deze kaarsjes. Kijk. Nu branden alle kaarsen. En dan kunnen we beginnen. Welkom. Fijn dat je weer kijkt naar de viering vanuit de duif. Jij in je woonkamer samen met andere bewoners of misschien alleen op je appartement. Fijn dat je er weer bij bent. Zo kunnen we samen vieren. We mogen elkaar begroeten. De Heer zal bij u zijn. De Heer zal u bewaren. Onze hulp is in de naam van de Heer. Die hemel en aarde gemaakt heeft. We gaan samen bidden. En ook jij mag meebidden. Je handen vouwen, je ogen sluiten. En samen worden we stil. Goede God, wij willen vandaag bidden. Bidden tot u. Stil worden, naar binnen luisteren en ons openen voor wat er is. Wij willen ons openen voor u. U die groter bent dan ons hart. De bron, de plaats waar leven vandaan komt en weer naar terugkeert. God, wij willen u danken. Danken dat we leven. We willen u danken voor de levensadem, de lucht, de ruimte om te leven. We danken u voor de mensen en de dieren om ons heen. En dat er zoveel kleuren en geuren zijn in deze herfsttijd. En God, we willen u ook bidden, bidden voor de wereld. Zoveel mensen in zoveel landen, ook zoveel verdriet en zoveel pijn. We bidden om troost voor mensen, om hoop en uitzicht. Dat mensen elkaar zullen helpen en steunen. Dat mensen willen zorgen voor alles wat leeft. Zo bidden wij. Hoor ons gebed. Amen. You got to sing when the spirit is listening. You got to sing when the spirit says sing. When the spirit is
says sing. You got to sing right along. You got to sing when the Spirit says sing. You got to pray when the Spirit says pray. You got to pray when the Spirit says pray. When the Spirit says pray, you got to pray right along. You got to pray when the Spirit says pray. You got to dance when the Spirit says dance. You got to dance when the Spirit says dance. Ik zit me voor het vensterglas onnoemelijk te vervelen. Ik wou dat ik twee hondjes was. Dan ging ik samen spelen. Ja, een hondje. Misschien heb jij ook wel een hondje of een hondje gehad. En oep, daar valt het vogeltje. Dat is toevallig. Heb je dat ook wel eens, dat je denkt, ik zou wel eens een dier willen zijn? Of is dat een gekke vraag? Ik zou best wel eens een dier willen zijn, bijvoorbeeld een vogeltje. Want laatst liep ik in het bos en toen dacht ik, zo, wat kunnen die vogeltjes mooi zingen? Heerlijk, als je zo kan zingen. Als je 's ochtends wakker wordt, het eerste wat je doet, dat je dan gaat zingen. Geweldig, toch? Of zo'n grote vogel met van die enorme vleugels. Ik zou zo graag willen vliegen. Hebben jullie dat ook wel eens? Dat je denkt, ik zou wel willen vliegen. Naar mijn tante in Australië of in Amerika. Zomaar. Dan kon je er zomaar naartoe gaan. Dat zou toch geweldig zijn? Maar ja, wij zijn mensen. En dat zijn dieren. Gelukkig maar. Ik ben heel blij met de dieren. Jij ook? En weet je wat het leuke is? Volgende week is het Dierendag. Dan kunnen we de dieren extra gaan verwennen. Dan kunnen we ze een extra knuffel geven. Bijvoorbeeld het konijn. Oh, die kan je nou nog eens even extra knuffelen. En een worteltje geven. En je kan ook naar de boerderij gaan hier, op Park Diepstroeten. Want daar is feest hoor, op Dierendag. Nou, gelukkig maar. Mensen en dieren, ze horen allemaal bij elkaar. Elk naar zijn aard. God heeft zoveel gemaakt, te veel om te kennen, te veel om te tellen. En alles
heeft zijn eigen aard. Dacht je soms dat een plantje dat verborgen leeft in het gras zou zeggen, och, vraag eens aan God waarom ik hier leven moet tussen het hoge gras? Wie kan me hier zien? Waarom ben ik niet zo groot als een zonnebloem? Of zou je de maan vragen, ben je blij dat je er bent? En de maan zou zeggen, och, vraag eens aan God waarom mag ik alleen schijnen in de nacht en niet overdag, net als de zon? Ik zou de zon wel willen zijn. Of dat een muisje zou zeggen, ik zou een leeuw willen zijn die sterker is dan de andere dieren. En je zou naar de leeuw gaan en vragen, leeuw, ben je tevreden met je lange manen en je sterke klauwen? En de leeuw zou zeggen, och, dat ik toch eens zou kunnen vliegen, net als de vogels. Waarom heeft God mij geen vleugels gegeven? Maar de planten en de dieren zeggen niets. De maan schijnt 's nachts en de zon overdag. De muis kruipt, klein als ze is, in haar holletje. En de leeuw brult sterk en machtig. En de vogels vliegen waarheen ze maar willen. Allen leven, bewegen en zijn zoals God ze bedoeld heeft. Ieder naar zijn eigen aard. Het was al laat en de grote egel en de kleine egel waren op weg naar huis. De zon stond laag aan de hemel en de laatste stralen schenen door de bladeren van de bomen. Wacht even, grote egel, riep de kleine egel. De grote egel draaide zich om. Zullen we wachten tot de zon is ondergegaan? Vroeg de kleine egel. Ze gingen naast elkaar in het gras zitten en wachten. Ze wachten net zo lang tot er helemaal niets meer van de zon te zien was. Wat prachtig, zei de kleine egel. Nu moeten we echt gaan, het is al laat, kleine egel, zei de grote egel. Ze liepen een stukje verder en toen riep de kleine egel, wacht even, grote egel. En waar wachten we nu op? De grote egel glimlachte. Nu wachten we tot de maan tevoorschijn komt, antwoordde de kleine egel vrolijk. Ach, natuurlijk, antwoordde de grote egel. En ze wachten samen tot de maan verscheen en aan zijn reis langs de hemel begon. Het is echt al heel laat, kleine egel, laten we verder gaan. Toen kwamen ze langs een veld vol prachtige bloemen. Wacht even, grote egel, ruik jij dat ook? De grote egel bleef staan en stak zijn neus in de lucht. Het zijn veldbloemen die je ruikt, kleine egel.
en ze bleven daar een poosje en snoven de zoete geur van de bloemen op. Kom, we gaan, zei de grote egel. Ze liepen een stukje verder en toen riep de kleine egel, wacht even, grote egel, hoor jij dat ook? De grote egel bleef staan en beiden waren muisstil en luisterden. Dat moeten de uilen zijn, verklaarde de grote egel. Zullen we samen even bij de uilen op bezoek gaan? Vroeg de kleine egel. Ze volgden het geroep tot ze bij de uilenboom aankwamen en de uilen goedenacht konden zwaaien. Kom, we moeten verder, kleine egel. Het wordt steeds later, zei de grote egel. Maar net toen ze wilden gaan, schoof er een grote wolk voor de maan. Wacht even, grote egel, zullen we even blijven staan tot we de maan weer zien? Ze keken naar de hemel en wachten tot de maan daar weer tevoorschijn kwam. Nu is het echt al heel laat, kleine egel. Kom, we moeten opschieten, zei de grote egel en hij begon al wat sneller te lopen. Weer iets verderop kwamen ze langs een vijver. De kleine egel riep, grote egel, wacht even, we moeten de vissen en de kikkers nog wel trusten zeggen. En ze wensten alle vissen wel trusten en luisterden naar het avondlied van de kikkers. Het wordt koud, kleine egel, kom, we moeten nu echt snel naar huis, zei de grote egel. Maar de kleine egel was er niet meer, hij was achter een prachtig lichtgevend vuurvliegje het hoge gras ingelopen. Wacht even, kleine egel, riep de grote egel, waar wil je naartoe? De grote egel vond de kleine egel verstopt in het hoge gras. Heb je die prachtige vliegende lichtjes gezien? Riep de kleine egel met grote ogen. Dat zijn vuurvliegjes, kleine egel, zei de grote egel. Zo'n betoverend verlichte nachtweide heb ik ook nog nooit gezien. Ze vergaten de tijd en keken hoe de vuurvliegjes dansten. Maar nu moeten we echt gaan, zei de grote egel na een hele tijd. Ze waren bijna thuis. Toen de kleine egel plotseling riep, wacht nog even, grote egel. Wat nu weer? Antwoordde de egel, maar hij lachte. De kleine egel keek hem met kleine oogjes aan. Zullen we tellen hoeveel sterren er zijn? Fluisterde hij gapend. En ze gingen zitten en telden de sterren, de ene na de andere, tot ze geen getallen meer konden bedenken. Nu gaan we verder, kleine egel, we zijn er bijna, zei de grote egel zachtjes. Maar de kleine egel was onderweg al op in slaap gevallen. En grote egel tilde hem op en nam hem mee naar huis, waar ze heerlijk verder slaapten. En de volgende dag werd kleine egel weer wakker en zei, kom. Wie gaat er met me mee naar buiten, de wijde wereld in? Er is zoveel moois te zien. We gaan samen danken en bidden. Thuis mag je ook mee.
danken en bidden. Je handen vouwen, je ogen sluiten. Laten we samen bidden. Goede God, wij willen u danken voor de aarde, voor de planten, de dieren en de mensen. En speciaal vandaag willen we danken voor de dieren, voor hun liefde en trouw. De hond, de poes, het konijn of de cavia. Voor het zingen van de vogels, voor de mooie gekleurde vissen. Dieren die bij ons horen en waar we blij van worden. God, wij willen ook danken voor de mensen. De mensen die bij ons horen. Familie, vrienden, buren, de begeleiding. De mensen die er voor ons willen zijn, ook in moeilijke tijden. We danken voor de grapjes, het plezier dat we met elkaar kunnen hebben, de mooie dingen die we met elkaar kunnen beleven. En we bidden dat we elkaar en onszelf zullen zien en aanvaarden zoals we zijn. Want ieder heeft zijn en haar eigen aard en talent. We willen ook bidden vandaag, bidden voor de mensen die ziek zijn. Voor de oude mensen die zich soms alleen voelen. Voor de mensen die veel zorgen hebben. Voor de kinderen die moeten opgroeien in een onveilig huis. Wij bidden. Wij bidden voor de mensen die leiding moeten geven. Om wijsheid en mildheid. Omdat er zoveel is in de wereld waar mensen zich zorgen om maken. En waar we met elkaar over na moeten denken. God, wij willen u bidden voor alles wat er leeft in ons hart. En daarom leggen we dat nu in de stilte voor u neer. En samen bidden we dan met de woorden die Jezus onszelf in de mond heeft gelegd. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Ons schiep alle bomen en de bloemen in het veld. Ons schiep alle bomen en de bloemen in het veld. Ons schiep alle bomen en de bloemen in het veld. En daarom zijn wij blij. Glorie, glorie, halleluja. Glorie, glorie, halleluja. Glorie, glorie, halleluja. Mensen en hij zorgt voor jou en mij.
We zijn aan het einde gekomen van deze viering. Het ging over de dieren. Ik hoop dat je het mooi hebt gevonden. Ik wens jou weer een hele fijne week toe. Maar we mogen ook weten dat we niet alleen gaan. De zegen van de Heer gaat met ons mee. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God en de kracht en de troost van de Heilige Geest is met ons allen. Amen. Een nieuwe week gaat weer beginnen. Ik hoop dat het een mooie, fijne week voor je wordt. En graag tot een volgende keer. Dag!